Een select celskip, Joen, on deze tafel. Kunstenares Marijke Schollema brengt het therapeutisch zwemmen met dolfijnen dichterbij. Met een speciale virtual reality bril. En Nicole Bakker is mij tredje oren uitkezen om te studeren aan Harvard. Een van de meest prestigieuze universiteiten van de wereld. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat bekend werd dat Jacques Kooistra een van de fjouwe Nederlanders is die de zilveren anjer uitdrukt krijgt. Waarom is hij niet vreden? Wacht als je wegkomt hier. Meneer Bikker? Wacht als je hier wegkomt. Meneer Bikker, nog u staan. Hier is niks te vragen. Mag ik doe iets vragen? Er is niks te vragen hier. Waarom niet? Ik moet maar de roe halen. Oud-misdierverslagjouwer en natiejager Jack Kooistra die het Campbell Herbertus Bikker opspoort in Duitsland. Het is een van de successen van de Frieske Simon Wiesenthal. De nog 86-jarige Kooistra had zijn hele levend waande om oorlogsmisdiedigers op te sporen. Daarnaast schreef hij onder oren een boek over 4100 Frieske oorlogsslachtoffers. Kooistra waard in 2000 al ridder in de Wadder van Oranje-Nassau. Heel juni krijgt hij van zijn levenswerk de zilveren anjer van het Prins Bernhard Cultuurfonds. Ja, Kooistra, de zilveren anjer. Allereerst lokweeske. Dankjewel. Ja, wat toch niet doet je jaren van ik krijg aanstaan de zilveren anjer? Ik wie helemaal overdonderd, zeer verrassend. Want er was iets mis. Ik kreeg net een brief, rechtstreeks, maar een telefoontje. En toen dacht ik dat ik beduveld was. Maar het is alleen goed kan. Ik ben er echt nog emotioneel van. Ja, echt hè? Ja. Maar je had natuurlijk al meerdere onderscheidingen gekregen. Ja, maar dat verbleekt al hier bij deze anjer. Nou, de onderscheiding van het herinneringskamp Westerbork, die staat bij mij bovenaan. Want in 25 jaar ben ik met 2 uur. De eerste wie Weilen mevrouw Borst. En nummer 2 dat wie ondergetekende. Ja. Maar deze die stak er 4 boven uit, boven de ridderorden. Ja, want jou ben ik ridder. Maar nou ben je vooral bekend geworden vanwege het opsporen van oorlogsmisdadigers. De Frieske Simon Wiesenthal, waar je wel neemt. Maar daar vind je eigenlijk helemaal net op het wan, hè? Eigenlijk is dat een beetje bijvangst, om het zo maar te zeggen. Want ik weer met die slachtoffers dwanden. En dan kwam ik iedere keer bekende natiefiguren zien. Ik denk, ben die al even veroordeeld? Ben ze deersketten? Nee, dat ze de deerstraf kregen, of ben ze vlucht? En toen had ik een voorbeeld genomen om de echte Simon Wiesenthal. Ik denk, wat die man in het Grudingen had, dat kan ik eigenlijk wel in het liefste van. Dus ik denk dat ik zo'n 100 opspoord had. Ja, in Binnen en Boetelon, want een van de meest bekende is dan Herbertus Bikker. Nou, ik denk nog Jacob Luitjens. Oké. Maar van die Bikker hebben we nog een fragment, want die heeft achter de tralies gekregen, hè, een nazi-beul. Ja. We kunnen even zien naar een fragment uit Netwerk, uit 2001. Grote bekendheid krijgt hij door de ontmaskering van de oorlogsmisdadigers Bikker, Hogendam en Luitjes. Ach, u zit heel schuldig. Dat was op het moment dat ik daar ergens aan de zijkant loop en vraag meneer Bikker, voelt u zich ook schuldig en heeft u ook spijt? Toen sloeg hij... En toen riep de cameraman achter mij, ja, ik ga een beetje aan kant. En die probeerde die tas voor zijn gezicht weg te gooien. Hij pakt die stok en hij slaat naar ons recht. En toen zei ik in het Duits tegen hem, ze zien nog niet meer frech. En je bent nog altijd brutaal. Ja, en je zou kijken van eigenlijk wie dit een soort van bijvangst, hè? Want wie eigenlijk al op je ziende, wie je daarmee wandelen, het opsporen van de slachtoffers. Ja, uw visboer die sneuvelen. En dus zei mijn mem van Geert, dat bij Geert Veendema, die komt nooit weer waarom, die is sneuveld. En doen wie in jou? 10 jaar? 10 jaar, ja. Dat ben je in mei in jaren 40. En toen dacht ik, dit moet voor de geschiedenis geregistreerd worden. En zo is dat een beetje op gang kan. Ja. En ben er nog altijd meesken, weet je achter ons zitten trouwens? Gelukkig ben ze alle ideeën, dus ik goed nergens meer achter ons zitten. Ja. Maar misschien wel slachtoffers die je nog opspeuren willen? Volgens mij echt niet meer. De laatste werd ik om mij werken had een beetje zeilings, dat we boeren. Toen kreeg ik van de officier van justitie uit Dortmund het verzoek om bij die zitting aanwezig te wezen. Maar ik ging van 4 minuten net even meer naar Aken.
Nee. En boeren is inmiddels ook verstaan. Bruinzij, gewoon, Epskamp, Weimar, Jacob Luitjes, die leven het nog. Maar die moet zich iedere weekend nog melden bij de politie, bij de vreemdelingenpolitie. Ik doe het allemaal inmiddels 4 jaar hier dus. Maar wat gebeurt er nou met het enorme archief? Hè? Want jouw wijn hier in Ljouwert, jouw huis wordt volgens mij Huizen Lijkzicht neemt. Hè? Huizen Lijkzicht, dat is Zo'n groot archief zit er al hier. Ja. Maar wat gebeurt er nou eigenlijk mooi? Ik ga vastlijn dat het naar het militair mobiel depot in Loosdrecht is. Daar staat ook al iets van mij. Daar is voor Bill Minko, dat weer een jongen die ter dood veroordeeld is, een vitrine. En daarnaast staat een vitrine over mijn spul. En dat je als ik mijn medaille gevallen heb, als ik er net mee ben, had ik met mijn vrouw aangepraat en met mijn dochter. Dus het je net verleden. En gelukkig net, want jou bent intussen ook al 86. Ik ben 86. Maar ja, ik ben geen correct. Ja, de vies misschien kijk, maar ik ga wel een oud kop. Maar ik vind me geen 86 hier. Nee, echt niet. Nee. Van de morgen, ik kwartier voor 6 nou rond het rennen. Want ik ren iedere dag nog een paar kilometer. En nevens mij had je de sportschool nog Ja, ik had had de sportschool eigenlijk nog gewoon. Ja, dat dacht ik al. Maar ik ga gewoon dat ik morgens 11 kilometer naar Hudde Grieper en we hebben om of even zwaar om. En dat weer 18 kilometer. Dat vond ik heel normaal. Maar ja, ik ga hier stelregel. Geen alcohol, geen nicotine, geen wilde wijven. Maar op een allemachtige manier het leven meenemen. Dank. En nou ik nog een zilveren anjer. Lokwezen. Ja, dankjewel. Nogmaals, dank. Deze week beruchten we trouwens door het boerinnenkoor van Kimswert. En aanstaan hebben we daar een reportage over. Het is een van de meest prestigieuze universiteiten van de wereld, Harvard University. En in augustus krijgt een Friesinne de kans om daar te studeren. Harvard University wordt zien als een absolute topuniversiteit. Harvard werd opgericht in 1636 en is daarmee de oudste universiteit van Amerika. Het is een bolwerk van de elite. Zij binnen de zwieren taalletingseersken en is het collegeyield heeg. Dag stelt het instituut nu 20.000 studenten. Verneemde oud-studenten binnen onder andere president John F. Kennedy, George W. Bush en Barack Obama. Maar ook acteur Matt Damon, Bill Gates van Microsoft en de oprichter van Facebook, Mark Zuckerberg. Ja, dat is een mooi rietje, Nicole. Hè? De groten der aarden. En daar komt toch aan nek bij te zitten. Daar sterk ik wel een beetje van te kijken hoor. Ja, toch? Ja, nee, maar hoe is het om daar aan heen te gaan, naar Harvard University? Ja, dat is natuurlijk niet te bevatten eigenlijk. Het is zo'n mooie kans. En ik had nooit durven dromen dat ik daar ooit terecht zou komen. Nee, is het uniek of willen er wel vaker studenten uitkiezen om daar te studeren? Het is een hele strenge toelatingsprocedure. En dat, met name voor de master die ik ga doen is het wel heel erg uniek. Ja, die is nog nooit eerder gedaan. Dus. Nee, want welke master is er dit dan? Design Engineering heet dat. En dat hoort in? Dat is een combinatie van de School of Engineering en de School of Design. En het is dus voor het eerst dat zij een gezamenlijke master aan gaan bieden. Waarbij dus echt de krachten van beide afdelingen wordt gebundeld. Dus en hebben ze daar nou vregen om daar te studeren? Dat is eigenlijk wel een beetje een leuk verhaal. Want ik zat daar, ik ben er dus vanaf augustus tot en met december ben ik daar al geweest. Ja. En, gewoon om even te zien? Sorry, september. Nee, voor een onderzoek voor een paar Friese bedrijven. Oké. Dus we wilden gaan kijken hoe we dan de kennis die we daar opdeden op het gebied van start-ups, hoe dat dan konden brengen naar Friesland. Zodat hier een acceleration programma opgezet kon worden voor start-ups in de duurzame sector. En dat heet B-Start, dat programma. En op dit moment zijn er gewoon al 8 start-ups die daarmee bezig zijn. Dus dat is wel heel bijzonder. Ja, maar goed, hoe hebben ze daar dan benaderen om daar gewoon te studeren? Want dan was dat echt bij een lezing van de architect Rem Koolhaas. Ja, klopt. Nou, daar was ik dus naartoe gegaan. En toen stelde ik een vraag. En die werd door meneer Koolhaas niet heel erg gewaardeerd. Oké. Wat was de vraag? Nou, zijn verhaal ging over landschappelijke gebieden en hoe daarmee om te gaan. Dus met leegstand, leeglopen van gebieden, maar ook met bijvoorbeeld de vluchtelingencrisis, hoe we daar mee om moeten gaan. En daar stond ik een beetje versteld van, want ik ken zijn werk natuurlijk dat het over grote skyscrapers gaat, zeg maar. Dus mijn vraag was van, jij gaat in het voorjaarssemester met een aantal studenten, ga jij naar Rotterdam om aan dit vraagstuk te werken. Waarom ga je dan niet naar een landschappelijk gebied, zoals bijvoorbeeld Friesland of Groningen?
Nou ja, dat kon hij niet waarderen. Nee? Dus, mijn vraag werd overgeslagen en de volgende ging het beantwoorden. En ik zat daar een beetje, ik kon echt wel door de grond zakken toen. Ik schaamde me heel erg. Ja, maar waarom wie het dan wel de aanleiding voor Harvard om daar te vregen? Nou, de dean die stond er dus naast en die vond het wel een hele goede vraag. Dus die kwam er echt 2 keer op terug van, goh, nou heb je nog steeds die eerste vraag niet beantwoord. En iedereen, ja, de hele zaal lag helemaal in de deuk. Die vond het dan hartstikke mooi. En na de tijd kwam die dus nog even bij me. Toen vroeg hij van, goh, ben jij hier een student? En toen, nou, uit het niets kon ik in één keer in 1 minuut perfect een pitch doen, zeg maar. En toen zei hij van, oh, je hebt constructie gedaan en je bent met ontwerpen en nou, die combinatie daarvan. Dan moet je eens even met die man praten, want we beginnen volgend jaar met een nieuwe master en dat heet Design Engineering en dat is net wat voor je. Oh, kijk eens. Maar dan laat je nou ook een zonnecollector hier op tafel. Daar best heel druk met wanden. Met dwarsme energie heeft een boek uitgeschreven. Ja, klopt. Want vooral met zonnepanelen bij historische gebouwen. Ja, met name de integratie ervan. Dus mijn boek gaat echt over hoe je dat op een mooie manier kan toepassen. Omdat we konden natuurlijk die rechthoekige blauwe panelen, dat is wat bekend was hier, nou eigenlijk in de hele wereld. Maar er kwam er dus eerder... Dit is de foto ervan, hè? Ik had dus inderdaad in Italië, in Florence, een project gedaan. En toen kwam ik een beetje tot dit idee van, stel je combineert het dus, je doet een paneeltje in de kleur van de dakpannen. Dan valt het iets minder op en kan het misschien wel toegepast worden. Ja, want vaak bij die zinnenpanelen, die vinden we eigenlijk alweer hartstikke lelijk. Ja. En ik dacht, dat moet anders. Dat moet vast ook esthetisch... Het moet mooier. Ja, het moet mooier. En daar ben je heel druk mee het wandelen. Ja. Hey, en is zo'n opleiding nou in Harvard, is het nou eigenlijk heel erg duur? Dat is heel erg duur. Oh ja? Ja, dat is heel erg duur. Wat kost dat dan? Het is, in totaal voor 2 jaar ben ik €180.000 kwijt. Goeiedag zeg. Ja. Dat is €90.000 per jaar. Nee, 160, sorry. Oh, 160. Ja, nou, dat 80 per jaar. Ja. Dat scheelt weer 10. Ja, het scheelt weer 10. maar hoe komt het daar dan? Want het is wel een heel soort yield. Ja, nou, ik ben dus een crowdfunding begonnen. En ik ben hartstikke druk bezig geweest met het aanschrijven van allemaal fondsen. Dus inmiddels heb ik dus, als ik de lening van de overheid, de studiefinanciering, als ik dan 40.000 kan lenen daarvan, heb ik in totaal een bedrag van 80.000 nu bij elkaar. Dus ik moet nog 80. En die hoop ik dus inderdaad door middel van crowdfunding of door, misschien dat er nog fondsen zijn die zeggen van, hé, we hebben nog een studiebudget voor je, dan probeer ik het zo bij elkaar te krijgen. Ja, want wanneer is er in augustus? Augustus, ja. Augustus. Ja. Nou, een heel soort succes. Bedankt. En ik ben er eigenlijk wel wist van, jij zult nog een heel soort van daar. Toch? Want wat is die ambitie echt? Wat was het heel graag? Ik wil eigenlijk dat het gewoon een stuk duurzamer wordt in de wereld. En dat wij straks helemaal geen fossiele brandstoffen meer nodig hebben. Dat alles door middel van duurzame, hernieuwbare bronnen gedaan kan worden. Oké. Ja, Lieke is wel een goeroe. Een duurzame goeroe. Ja. Toch? Ja. Heel soort succes, Nicole. Deze week dan brochten wij over het boerinnenkoor van Kimswerd. De locatievaarstelling over Gruttepier, dit is in Kimswerd, kan net zonder een koor. En daarom hebben we Jan Terkstra en Dirk Bruinsma, Vlinie Simmer, al een oproep dienen aan alle vrouwen in Friesland haar op te Jan. En dat leverde de eerste keer een mooie opkomst op. Het is hier om de hoeken. Oké. Komt er weer een hele club hoor. La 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 la. Ja. Alles goed? Ja, zeker. Heb je hem nog nooit zongen? Ja, gewoon thuis, hè? In de wc. In de auto. Ja. Die eigen stem zit in dagelijkse dingen. Bijvoorbeeld, er is juist een hondje of een baby of wat dan ook. En dan is het, dat denkt helemaal net toen nooit. Maar dat is het gewoon het loert wat er altijd uitkomt. Dus zoals nooit, of, of zoiets of zo. Maar doe maar even pikken. Nee, wat lief. Wat ik nou, Hey! Die komt vol je, dat is, hey! En al die spieren, die look ik tegen mij aan. Dat wil ik van je leren. Roep hem maar aan. Hey! Wat? Hey! Zachter. Hey! En dan wordt hij. Precies. Dat is mooi.
Dit wie gewoon een eerste probeersel. Ik hem even letten wat het ongeveer in een blauwdrukje van wat het wezen kan. En nu gaan we meer op detail aan. Dan wil ik wel mooi iedereen gewoon een stem werken. Weet je? Dat is de eerste stap. Gewoon, wat is die stem nou? Dus puur stemcoaching. Wordt gewoon heel zacht haar. Dus dit gaat alweer uit dat gevoel. Jer, ik, zij, Jer, nooit meer komen. Ga maar terug. Hoi. Liedstapje erbij. We hebben vregen om elke keer proberen bij Ian te gast te wezen. Als Ian rond te had tenminste. En daar werd volgens mij wel positief op gereageerd. Dus volgens mij zitten we gewoon overal in Azen in Friesland. Of op een pleert, of in een bedrijf, of in een kerken, of in een... Ja, en dat is wel leuk, toch? Ik vind het wel leuk. Dat komt zo op, dus dat vind ik wel mooi. Zwemmen met dolfijnen, dat kan heel therapeutisch wezen. Bigelieks voor mensen met autisme. Maar ja, net elke nie een keer samen een ticket naar Bigelieks kunnen zou betalen. Marijke Schollema en een man die betochten hier wat op. Virtueel zwemmen met dolfijnen via een zogenaamde Oculus-bril. Toch? Dit is hem. En Joert, wat is een nieuwe therapie voor het eerst in de praktijk gebracht. Marijke, welkom. Wat is nou correct het idee hierachter? Nou, wat het idee hierachter is, wij wilden... allereerst, omdat die therapieën die blijken heel succesvol te zijn, maar vinden plaats met dolfijnen in gevangenschap. En nou, de dierwetenschappen, er komen steeds meer bekend van hoe schadelijk dat is voor de dolfijnen zelf. Dat is iets wat we eigenlijk in deze tijd niet meer zouden moeten willen. Nee. Het is een leidersweg, er zit een kwalijke industrie achter. En dus... Dat is eigenlijk de eerste reden. Dat is de eerste reden waarom. En dat komt omdat ik zwem ook al meer dan 25 jaar met walvissen en dolfijnen. Maar altijd in het wild en altijd alleen als het kan. En, dus het is gewoon een fantastische ervaring. En door al die jaren heen heb ik ook wel echt gezien dat heel veel mensen daarvan opknappen. En dat het mensen raakt. En, want waar heb je hem nou al je west om te filmen dan al die dolfijnen? Want dit ben nou alleen nog dolfijnen, hè? Geen walvissen. Nee, van deze filmhechten zijn bottlenose-dolfijnen, of tuimelaars en langsnuitdolfijnen in de Rode Zee. Ja, dat is hier? Dit is de Rode Zee? Dit is de Rode Zee, ja. En zoals je ziet, het is mooi blauw en met name heel helder water. En dus heel fantastisch geschikt voor opname. En we hadden ook het geluk dat er erg veel dolfijnen waren. Tot en met pots, groepen, scholen. Echt waar? Van 90 dolfijnen hadden we om ons heen. En, dus kijk, dit zijn al die dolfijnen, dit zijn een stuk of 90. Nou, deze niet. Dit is een veel kleiner groepje. Maar nou ben jou bent echt kunstenaar. Je had net een medische achtergrond. Nee, helemaal niet. Totaal net. Nee. Maar toch, de medische wereld heeft wel een hele grote interesse voor dit project. Ja. Nou ja, ook, omdat het al bekend is, ook via officieel onderzoek, dat zwemmen met dolfijnen dat een heilzaam effect kan hebben. Van de onderzoeken die zijn geweest niet met autisme, maar met mensen met een depressie tot nu toe. En dus dat helpt mensen. Maar van virtual reality weten we ook al dat mensen helpt. En dat ook werkt. Dus nou ja, die twee dingen samen combineren, dan heb je een hele toegankelijke en breed inzetbare therapie. Ja, maar Joert, wie is het voor het eerst in de praktijk gebracht, hè? Bij het UMCG in Grace. Is het dan eigenlijk heel erg spannend? Ja, dat was best wel spannend. Want je weet uiteindelijk nooit
hoe iemand reageert. We vertrouwden op de dolfijnen. En nou, het was ook zo van deze man die wilde nog wel een keer. En toen hij voor de tweede keer de bril op had, toen deed hij hem ook niet meer af. Want er kwam nog een filmpje na. Dus hij bleef lekker kijken. We kennen er even een shit. We hebben er een filmpje van gemaakt. Soms dan heb ik het heel druk en, in mijn hoofd. En dan kan ik wel wat rust gebruiken. Maar dat komt dan vooral dus omdat ik dus ook PDD-NOS heb. En hoe heet het, dan heb je te maken met een verandering waar ik dus niet zo heel goed tegen kan. Soms irritaties met mensen, wat er ook bij hoort. En veel prikkels op een dag. Dus heb je wat meer tijd nodig om wat rust te hebben. Het geeft een heel rustig gevoel, een sereen gevoel. Dus dat je dus daar echt ook aanwezig bent en dat je tussen de dolfijnen zit. En dat je gewoon rustig rond kunt kijken wat er allemaal gebeurt onder water. Het geluid erbij was ook heel mooi en dat geeft nog weer een extra dimensie eraan. En dat geeft een fijn gevoel, ja. Het is net of je zelf bij de dolfijnen zelf bent, dat je ze kunt aanraken. En dat je ze dus dat je heel dicht bij hen bent en dat je hun begrijpt. Oh, ik vond het geweldig. Je krijgt een heel mooi driedimensionaal beeld. En wat je ziet is gewoon ook heel erg mooi als je die dolfijnen voorbij ziet komen. Dat geeft een heel mooi effect. Ja, ik wil het zeker graag nog een keer doen. Ja, en dat had ik dienen een tweede keer. Ja, en wat is dat toch met dolfijnen? Er gaat iets magisch van uit of zo. Ik had ze bij Nieuw-Guinea, jongen. Ben je er wel eens geweest? Nee, nee, daar nog niet. Schitterend. Er was er een zeebeving, hè? En dan zwommen ze aan de kust. Schitterend, jongen. En met zo'n ouderwets cameraatje die dingen opnemen. Zo prachtig mooi. En dan kon je, nou jij hebt het meegemaakt, kon je rustig tussendoor zwemmen. Ja, nee, het is echt een prachtige ondervinding volgens mij. En Oslo, de medici daar, een groot ziekenhuis, die had ook interesse, toch? Ja, dit is heel mooi. Het is de Noorse kankervereniging. En die hebben een programma met virtual reality voor jonge mensen die een beenmergtransplantatie moeten ondergaan. En dat betekent dat ze 5 tot 6 weken in een geïsoleerde omgeving moeten verblijven. En, om die een soort escape te geven, hebben ze gevraagd of ze onze dolfijnenfilms mogen gaan gebruiken. Dus dat is echt... het is heel mooi dat je gewoon op die manier via de kunst en via de verbeeldingskracht en in samenwerking met de dolfijnen iets moois kunt brengen. En mensen toch, die het echt nodig hebben. Ja, want dat snap ik al. Ja, maar van als je echt in het wetter binnen bij de dolfijnen, dan viel je het wetter, je viel de wien en je kan zeggen aaien. Dat kun je nou natuurlijk net. Het zit gewoon op een stoel. Ja, nou een dolfijn kan je sowieso beter nooit aanraken. Ze hebben een heel gevoelige huid. Dus dan breng je ziektes over. Dus dat vooral niet. Maar goed, je snapt wel, je prikkelen wel alle oren zintuigen. Ja, daarom zijn we ook nog bezig met het ontwikkelen van en misschien kan jij in de toekomst daar wel bij helpen. Ontwikkelen van een virtual reality bril die ook onder water kan. Zodat ook dat alle zintuigen meespelen. En dat is natuurlijk ook heel mooi voor mensen die een dwarslesie hebben en verder verlamd zijn. Die kunnen dat dan ook heel mooi beleven. Super, dank. Ja. En Jim Allier bedankt voor je komst naar de studio. Ons Safier Bient, van nou nog een hele gezellige jong. Dag. Hey, viel je al wat beter? Nee. Morning Bient, een van de laatste SNV-mannen van Nederland. Joop Zwaagstra. U Dokkum. Daar knapt een mens van op. Viel me een stuk beter. Nou, mooi.